Hegemony, miserabel. Is dat lekker? Wat is dat lekker? Ja! Weer spatie en scherp, die denkt dat hij zit op de route. Vasteloven is de gos! Zo lekker! Dit gevoel mag ons zo blieft. Kom van zingen, zie en zie zo van je. Oh, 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 oh. Ting, boem, pa! Oh, oh, oh. Alla! Van je. Oh, oh, oh. Ting, boem, pa! Lekker! Ik ga hier zo die moes en zou ik me aan doen om met de optocht met te lopen. Verwarren nog niet wie, maar toen kregen we de shit en ik hij ze weer een ganz klein beetje groter moeten kopen. Knippen op de knoepelen en gedaan. Ken du weer gaan, wat is dat lekker? Ken het nog weer bespatie is scherp, ik kom dat zit op de hoed, ken het nog het is zo lekker. Dit gevoel mag ons zo blieft, kom van zingen, zie en ziet zo van je. Oh, oh, oh. Ting, boem, pa! Oh, oh, oh. Lekker! Oh, oh. Ting, boem, pa! Lekker! Kom op, Emil, jij bent. Ik ga echt veel, maar mijn blaas wat knatsen vol de stak. Du moest gaan lossen. Dat stinkt mich toch erin, zak dicht de mond van in de knie. Het gans café stinkt voor die ene plete hossen. Kniepen wachten, hebben het vlot gedaan. Ken doe ik. En dan gaan we, wat is dat? Dit is vasteland, dit is Limburg. Weer een bespatie en schijf. Ik denk, hé, het berg is ook hier. Oh, het is zo lekker. Het gevoel dat ik ons zo blieft. Kom van zingen, zie en zo van je hoofd. Ting, boem, pa! Allerlei! Alla! Ting, boem, pa! Lekker! En dan die Lekker! handen. Ga! Handjes Hangende omhoog. log! Wat? Kom op, de hangende log! Wat? Nog eens! Wat? We gaan tellen en op de kop! Aftellen van 11 is 1. 11, 10, 9, 8, 7, 6. 4, 4, 3, 2, 1. Wat is dat wel? In het hotel. Vasteland, het is mijn gos. Passie is genoeg. Ik kom daar zit op de hoek in het hotel. Het is zo lekker. Dit gevoel maakt ons zo blij. Dit is Wat Limburg. zeg je, Emil? Oh, oh, ting, boem, pa. Alla! Van je. Ting, boem, pa. Lekker, gekker. Alla, la, la, la. Lekker, gekker. Alla, alla, alla. Ting, boem, pa. Oh, hoi Tim. Vasteland, het is mijn gos. Vastelavond samen. Vasteland, het is mijn gos. Ja, schreeuw Dit nog is wat. vasteland, dit is Limburg. Wat is het dan? Dat is het.